Ons weet dat we met ons onderhouden bij Maria's Olympica. En nou vanavond het ons hier meneer Melvin Brits helpen als Mr. M zei. Gewoon naam hier ook gesproken. So ja, Melvin is niet bij de club en hij is aangesteld als spanbestuurder. Melvin, wat betekent dat voor jou om spanbestuurder te zijn van Maria's Olympica? Goeienaand, meneer Van Wyk, goeienaand alle luisteraars en kijkers. Meneer Van Wyk, ja, van mij is het een groot voorrecht en een eer als waar om deel te kunnen wees van zo'n groot gemeenschapsgroep, rugby's van althans. Is een voorrecht, want ik heb geleerd bij mannen met groot naam in die gemeenschap, zoals Gerald Mannekeister, Spanning Panis, wat ons ook ken in Maria's. En dan ook Anthony Jacobs, waarbij ik geassisteerd een paar seizoenen geleden. So ja, voor mij als een persoon, ja, is uitstekende werk en is lekker om samen met spelers te werken. Jullie noemen Anthony Jacobs, jullie noemen het maar Fonkas, hè? Alle namen Spanje is een ninja, mooi ninja. So ja, dank je bedankt die karakterrol wat ze gekregen bij die mannen. Na zaterdag is de nederlaag in Bulos. Wat is jouw verwachting over die dynamische in Weesbank en zo ook voor de seizoen volgende? Wel allemaal weet is een van die derbies in die Swartland. Weesbank is altijd een tijd aan het is altijd een touwe wedstrijd. Maar voor ons, voor de groep jongspelers waarmee ik werk, het gaat een grote uitdaging wees van die nieuwe spelers wat we staan zijn. En om het cherry pick-up te zetten, mijn span is zover die eerste span in Maria's Rugby voetbalclub wat al die knoop kon deurraak met onze wen teen Never Space en ons beplan net om voor te bouwen dan. Dat was goed. Ja, zoals je nog genoemd met die nieuwe jongspelers wat tijdens bij de C-span is, ik noem het maar de groene appeltjes. Geniet je dat om met hulle te werken? Ja, meneer Van Wyk, integendeel. Want kijk, ons moet wel, ik samen met die coachingstaf, Albert Alexander en dan Sir Capero, als ons werk om hulle te groom, zodat hulle aan die deur kan klop by die tweede span, sowel as die eerste span. So ja, voor mij is het voorrecht soos wat julle noem om samen met die groen appels te werken. Ja, nee, meneer Brits, van mijn kant af in mijn mediaspan, vind ik jou in jouw C-span alles tegen toe voor het seizoen en de competitie via de aspan. So ja, dank je voor vanavond. Onderhoud met die mooi aanvullen in Steenta. Ja, dank je in Steenta en jullie ook in mediaspan. Jullie doen absoluut een goede werk. Dank je. Zeg, baie vir die mense.